Trubadix. Guten Tag, gute Miene. Guten Morgen. Guten Morgen. Moin, Automatix, ist das nicht ein herrlichen Morgen? En kan dat voor jou al ruiken? Jo, dat ruikt nog. Fisch! Mijn ool is zo frisch, die jumpt die meist nog hoe de pan roet. Jo, ik ruik door wat. En ik weet ook wat dat is. Gammeligen vis. Zeg daar nog mooi dat mijn vis niet frisch is. Wenn dat nötigen kein inhalt, du Klapskalli. Mijn vis zijn just zo frisch als mijn vuist. Du gammelige Fischmul. Is er nog niet genoeg? Klapperij? Dan ben ik toch niet. Teuf, ik wil ook. Klapperij? Oh, dan met wie hè? Oh, mijn toe, los, look out. Tja, Asterix, dat voor jou komt. Jo, dat durf wat piloten woken. Weet je waarom ze zich goed klopt? Gammelige Fisch. Schimmer dat zo wie